wel kleren, hè, dus we moeten daar ook wel eens of hij echt clear is. Maar blijft vrijwel veel dan. Ja, er zijn 2 ingangen. Ja, 3 hè. Dat zegt mijn vrouw ook altijd. Maar hoe werkt die voor jou dan? Want je hebt gas, maar je hebt wel gewoon shells. Ja? Dus je pompt er shells in. Dus gewoon in principe net zoals een normale shotgun. Ja? Alleen dan door gas worden ze dus weggeschoten. Ja, zo. Ander eigen. Had je die ene gezien met die shell eject? Ja, dat is alleen kut, want dan ben je iedere keer shells kwijt. Ja, dan moet je ze gaan zoeken. Dat lijkt me echt kut. Dan moet je al shells nemen Oh. die goed opvallen. Zijn we begonnen? Go, go, go! Oh, dat is medical. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, ik heb. Nee! Is medic. Daar kom je niet aan die kant op. Mag elkaar ook wegtrekken, hè? Dat is een andere. Ja, maar dat begint hier. Precies. Het! Kijk je midden op het veld.
One nap later. Much later. Yo, Oh, sorry. God. Nee, serieus. Sorry. Respect man. Echt netjes. Chill. Heel goed gedaan. Wat doen we bij? Dat was waarschijnlijk de laatste. Echt respect. Wacht even. Laat de mannetje teruggaan. Sorry, ik denk van, volgens mij een hoop rotzooi wat daar ligt. Nee, netjes. Echt heel mooi bedacht. Excuse-moi. Ed! Yo, hij was al. Oh! Serieus in mijn rug schieten? Godverdomme. Merk. Ja. Het is niet dat ik hem niet kan missen hoor. Godverdomme, dat krijg je niet verzonnen man. Ja, dan moet je niet helemaal achterin gaan zitten. Zelfs de merk zat voor je. Merk. Je net een lol toch? Er wordt geroepen dat het boven is. Ja, dat is knap. Nou, ik ben net. Dan had hij alleen daar aan het doen. 1, 2, 3, 4, 5. Nog 3 minuten jongens. Niet op de BH's letten.
moet iets op, denk ik.